peanuts and ink. Oh, no. Goedenavond, welkom bij het programma dat onderzoekt, ontmaskert, aanklaagt en verdedigt. We beginnen vanavond weer met een nieuwe ontwikkeling in de vermeende verkrachtingszaak rond Patrick Kluivert. Deze week beslist het gerechtshof in Amsterdam dat de AC Milan spits niet wegens verkrachting van Marielle Boon kan worden vervolgd. Hiermee leek de zaak gesloten en Kluivert kondigde zelfs een tegenactie aan. Hij wil dat Marielle wordt aangeklaagd wegens smaad. Meester Abraham Moscovic, de advocaat van Marielle, liet ons vanavond echter weten dat Kluivert nog lang niet van hem af is. Moscovic heeft een nieuwe juridische mogelijkheid gevonden om de voetballer en zijn vrienden toch aansprakelijk te stellen voor de gewraakte gebeurtenissen met zijn cliënten. De advocaat begint een civiele procedure voor de Amsterdamse rechtbank tegen Kluivert en zijn vrienden, waarin de rechter wordt gevraagd uit te spreken dat de mannen onrechtmatig hebben gehandeld jegens Marielle Boon. Zoiets heet een verklaring voor recht. Ook start Moscovic een zogenaamd voorlopig getuigenverhoor, waarvoor hij Kluivert en zijn drie vrienden binnenkort zal dagvaarden. Ook de betrokken taxichauffeurs zullen worden opgeroepen. Allemaal worden dan onder ede gehoord, wat een belangrijk verschil is met verhoren door de politie. Het voordeel van zo'n civiele procedure is volgens meester Moscovic dat de bewijslast minder zwaar is dan in een strafrechtelijke zaak. In Amerika speelde iets vergelijkbaars in de zaak van O.J. Simpson. Wanneer de rechter oordeelt dat de mannen inderdaad onrechtmatig hebben gehandeld, staat de deur open voor een schadevergoeding. Moscovic benadrukt overigens dat het zijn cliënten absoluut niet om het geld gaat, maar wel om een duidelijke uitspraak van de rechter. Het gevecht gaat gewoon door. Sterker nog, we zijn nog maar net begonnen. Ik laat echt niet meer los, aldus de pitbull-advocaat vanavond. Wordt dus toch vervolgd. Over nu naar een heel ander juridisch gevecht. Vanochtend werden in het Rotterdamse Paleis van Justitie al volop beveiligingsmaatregelen getroffen voor de rechtszaak die daar maandag wordt hervat tegen Henk E. en Peter B. Deze mannen worden verdacht van een reeks misdrijven, waaronder enkele koelbloedige liquidaties. Een van hun slachtoffers zou Ton Verwij uit Spijkenisse zijn. Marcel Verwij, de zoon van Ton, zoekt al sinds 1992 tevergeefs naar het stoffelijk overschot van zijn vader, die in Engeland geliquideerd zou zijn. Wij volgden Marcel op zijn meest recente reis, waarbij hij onder meer de broer van een ander vermoorde Nederlander ontmoette. Een bijzondere tocht met emotionele momenten. Om uitsluitsel te krijgen over het lot van Ton Verwij moeten we naar Engeland. Daar probeer ik met Marcel te reconstrueren wat er in de laatste dagen van zijn vaders leven allemaal is gebeurd. En belangrijker nog, we willen er ook achterhalen waar zijn moordenaars het stoffelijk overschot hebben begraven. Ton Verwij is voor het laatst in Engeland gezien toen hij bij een benzinepomp het bestelbusje met 500 kilo marihuana overnam van zijn partner in crime, Kees Pruisen. Daarna verdween hij spoorloos. De partij drugs zou verstopt in een vrachtwagen per veerboot zijn overgebracht van Hoek van Holland naar Harwich. Ton Verwij was zelf met de hovercraft van Oostende naar Dover gegaan. In Engeland is hij doorgereisd naar Londen. Daar boekte hij op 19 mei 1992 een kamer in het Ventures Hotel. Personeel viel op dat Ton Verwij veel geld bij zich had. Marcel, de zoon van Ton, doet navraag. Tevergeefs. Alles is veranderd, zowel de eigenaar als de mensen die er werkten. En ja, dat is helaas jammer dat ze van niks weten. Ja, het is natuurlijk al haast 6 jaar geleden. En ja, hoe langer dat het duurt, des te moeilijker dat het wordt om mijn vader te vinden. Op de plaats waar zijn vader voor het laatst is gezien, realiseert Marcel zich dat zijn al 6 jaar durende speurtocht heel goed zonder resultaat kan blijven. Dit is toch voor mij
heel moeilijk om op deze plek te staan. Omdat dat het laatste is wat ik van mijn vader vernomen heb. Een ander aanknopingspunt is het laatste telefoongesprek dat Marcel met zijn vader voerde. Daarin vertelde Ton Verwij dat hij in een Turks restaurant zat te eten in de buurt van zijn hotel. In Sussex Garden, waar het Ventures Hotel ligt, zijn honderden restaurants. Echter, geen Turkse. Wel heel veel Libanese eetgelegenheden. Marcel oppert nu dat zijn vader zich misschien heeft vergist, maar houdt er ook rekening mee dat hij hem zo op bedekte wijze wilde waarschuwen dat er iets fout was gegaan. Hij hield helemaal niet van Turks eten. Maar er is nog een andere mogelijkheid. Het zou ook kunnen dat Kees Pruisen Ton Verwij heeft meegelokt naar een afgelegen plek in de buurt van Colchester. Vanuit het Huis van Bewaring in Zoetermeer geeft een ander bendelid, Peter B., zijn visie daarop. Ben jij bij de moord op Ton Verwij aanwezig geweest? Nee. Ik was wel in Engeland. Wat weet je daar dan van? Nou, ik heb aan een keer gevraagd hoe dat nou zat met Ton Verwij. Toen stond hij op zijn borst te kloppen. En dan met huilen hoe het in principe is gebeurd. Wat zei hij daar dan over? Hoe het was gebeurd? Nou, tot hij, van Kees een plek had aangewezen gekregen waar hij moest wachten. En waar Kees met Ton Verwij naartoe zou komen. Eenmaal op die verlaten plek gearriveerd, zou bendeleider Henk E. keihard met Ton Verwij hebben afgerekend door hem zijn eigen graf te laten graven en hem vervolgens te liquideren. Volgens Peter B. zou de moord in het plaatsje Stanway bij Colchester hebben plaatsgevonden. Hij heeft dit ooit gedetailleerd aan Marcel verteld en dus gaan we daar naartoe. Wij volgen de route die Peter B. destijds heeft getekend. Peter, die heeft die tekening gemaakt bij mij thuis. En ja, hij heeft alles uitgelegd hoe ik moest rijden met afslagen. En dat schuurtje dat, en de private road aan het begin van de weg, het bordje, dat was precies zoals beschreven. Eerst ben ik met de tekening naar justitie gegaan in Rotterdam. Daar heb ik gezegd, zus en zo, alles komt overeen. Onder andere de hok. Het konijnenhok en het schuurtje wat op het terrein was. En de justitie die heeft contact opgenomen met de Engelse justitie en hebben in samenwerking hier gegraven. Hoe vind je het nou om hier rond te lopen? Ja, dat is een heel raar gevoel. Omdat ik toch enige hoop had gehad dat de aanwijzing klopte en dat mijn vader hier gevonden zou worden. De politie doet er afgelopen december wel een curieuze ontdekking. In een boomstam zijn de initialen PB gekerfd, die van hoofdverdachte Peter B. dus. De wijze waarop komt nauwkeurig overeen met zijn manier van schrijven. Wat heeft dit te betekenen? De fonds van Peter B.'s initialen staat overigens niet op zichzelf. Zo blijkt uit het dossier. Klopt het dat jij in je cel een tekst op de muur hebt geschreven die luidt PB, jouw naam? Tweemaal moord, waarvan eenmaal geen lijk, dus die valt af. Haha. Ja, dat klopt. Dat klopt. Dan weet je er toch veel meer van? Nee, die moord wordt mij in mijn schoenen geschoven waar ik helemaal niks vanaf weet. Waar ik helemaal niet bij betrokken ben. Die tekst die suggereert dat jij daar veel meer van weet. Nou, die suggereert... En dat je dus blij bent dat dat ene lijk nog steeds verdwenen is. Nou, als die gevonden wordt, dan krijg ik hem gewoon in mijn schoenen geschoven. Want ik heb geen poot om op te staan om het tegendeel te bewijzen. De recherche heeft in de omgeving van de boom ook gegraven naar het lichaam van Ton Verwij, maar niets gevonden. En dat was de derde locatie al waar de speurtocht tevergeefs vastliep. En nou liep ik ook een beetje vast. Er blijven niet veel mogelijkheden meer over dan. Een van de laatste opties is misschien de in Engeland woonachtige broer van de vermoorde Kees Pruisen. U weet wel, de man die in het beton gegoten bij het Feyenoordstadion werd gevonden. Die broer zou meer weten. We moeten daarvoor naar Kingston-upon-Hull, een havenplaats op 4 uur rijden van Londen. In een buitenwijk woont daar Johan Pruisen, de broer van de vermoorde Kees Pruisen.
In zijn huis hebben zijn broer Kees en Peter B. destijds gelogeerd. Opvallend was dat zij toen hun auto van binnen en van buiten grondig hebben schoongemaakt, omdat die onder het rode stof zat. Johan heeft een soort pact gesloten met Marcel om de moordenaars te ontmaskeren. Wat kan hij vertellen? Johan, toen jij gedetineerd zat, is jouw vrouw Sharon samen met jouw broer Kees op bezoek gekomen in de gevangenis. Ja. Wat heeft hij jou daar toen verteld? Kees die vertelde mij op een gegeven moment dat hij in Londen ergens bij betrokken is geweest, maar die liever niet bij was geweest. Een misdaadzaak? Een misdaadzaak, ja. En heeft hij dat nog verder aangeduid? Ja, hij heeft tegen mij gezegd dat ze iemand in een hotel opgehaald hebben. Dat bleek achteraf Tom Verwij te zijn. En op een gegeven moment vertelde hij mij dat er een liquidatie heeft plaatsgevonden. Daar was hij bij? Daar was Kees bij. Johan was er dus niet die dag, maar zijn vrouw Sharon wel. Sharon, you were in the house when Peter and Kees returned with their car. Do you remember that day? Yes. What happened then? When they arrived, they came in, I had a drink. Kees asked me if it was all right to clean the car. I said yes. So after that, they went outside. I asked them if they needed any cleaning things. They said no, they already had their own. Kees asked me not to go outside while they was cleaning the car. They had something to hide? Yeah. But you didn't know what? No. Heeft hij jou ook gezegd wie er precies bij die moord betrokken waren? Ja, hij was er zelf bij. En Peter en Henk, die waren erbij. En wie was de opdrachtgever? Wie heeft bepaald dat deze man geliquideerd moest worden? Ja, dat durf ik zo niet te zeggen, maar dat blijkt Henk geweest te zijn. Hoofdverdachte Peter B. voegt er in een brief aan ons nog aan toe. Kees is met een jongen meegeweest naar Londen. Die jongen woont bij Johan in de buurt. Hij is de schakel in deze moordzaak. Johan weet waar die gozer woont. Die gozer is de oplossing van de zaak Verwij. U zegt Peter B. in een brief aan ons dat er hier, in deze plaats, misschien wel in deze straat, nog een persoon moet zijn die daar meer van weet. Die misschien wel de sleutel tot de oplossing is. Wie zou dat kunnen zijn? Ja, ik weet het niet. Wat zegt Peter? Dat er hier nog een persoon is die er meer van weet. Ja, en dat hij de sleutel tot de oplossing is. Nou, dat zou ik niet weten. Dat is voor mij een raadsel. Dat heb ik nog nooit gehoord zelf, hoor, dat verhaal. Weet je dat zeker? Ja, natuurlijk weet ik dat zeker. Je houdt op dat punt helemaal niets achter? Nee, waarvoor? Ik heb daar helemaal geen reden voor. Johan Pruis heeft de afgelopen tijd ook zelf onderzoek gedaan en wees Marcel op een andere mogelijke locatie van zijn vaderschap. Een oude dakpannenfabriek in de buurt van Hull, die overeenkomt met specifieke aanwijzingen die Peter B. daarover eerder heeft gegeven. Waaruit leid je nou af dat dit de plek zou kunnen zijn? Ja, dit rode stof, hè, dat wordt beschreven in een route die wij hebben gehad, hè? Ja. Er wordt gezegd van je komt op een gegeven moment kom je op een rood privéweggetje waar een huis staat en waar het moerassig is. Dit is allemaal rood stof. Dit weggetje bij de dakpannenfabriek is het voorlopige eindpunt van de reis. Peter en Marcel bespreken samen de resultaten. Zou dit de begraafplaats van je vader kunnen zijn? Ja, een mogelijkheid sluit ik niet uit. Het is voor mij de eerste keer dat ik op deze plek kom. En ja, alles is mogelijk natuurlijk. Er zijn twee mensen die wellicht meer weten wat er met je vader is gebeurd. Dat klopt. Wat zou je nou tegen hen willen zeggen? Ja, als ze betrokken zijn bij de liquidatie van mijn vader. Ik hoop dat ze toch ook het medegevoel tonen om te zeggen hoe dan ook of kunnen laten weten waar mijn vader begraven ligt. En dat ik de zaak af kan sluiten. Meester Jan Boon uit Wijk bij Duurstede, de raadsman van hoofdverdachte Henk E., is vanavond hier in de studio.
Dag, meneer Bonen. Dag. Meneer Bonen, als de beschuldigingen allemaal waar zijn tegen uw cliënt... dan is die zonder twijfel een van de zwaarste criminelen van Nederland. Als de beschuldigingen waar zijn... Een meervoudig moordenaar. Dan zou dat zo kunnen zijn, ja. Ja. U zegt als. Er liggen wel een aantal buitengewoon nijdige verklaringen tegen uw cliënt. Er is een verklaring van een zekere meneer Van der Wilk... die zelfmoord pleegde na mijn oordeel door de politie verhoren. Die verklaringen zijn wel buitengewoon. De politie heeft daar een andere visie over. Die zegt, hij heeft zelfmoord gepleegd... nadat hij toevallig een poosje bij uw cliënt in de cel heeft gezeten. Dat is een erg vervelende verklaring. Daar heeft de Rijksrecherche onderzoek naar gedaan... en heeft nooit onderzocht of de mensen die met hem in die cel waren... ook inderdaad zo onaardig zijn geweest. Tegen meneer Van der Wilk heeft de Rijksrecherche nagelaten. Dus er is maar zeer de vraag wat de justitie probeert... op dat punt te verbloemen. Ja. Maar er ligt ook een verklaring van Peter B. U heeft hem zelf in de uitzending kunnen horen. Dat die wint er geen doekjes om. Die zegt hij is een moordenaar en hij genoot er ook nog van. Nou, Peter B., ik kijk net naar uw programma. En Peter B. geeft nu weer in uw programma een visie die ik nog niet kende over die zaak in Engeland. Wij onthullen wel eens meer Pruisen. Wat. Ja, dat is misschien juist. Ja. Maar ook meneer Pruis had dat verhaal nog niet gehoord. Dus ik ben heel benieuwd wat meneer daar nu verder over vertelt. Maar vindt u die meneer... Peter B. niet betrouwbaar? Ik kan het niet goed beoordelen. Dat zal de rechter moeten beoordelen. Maar ik acht hem niet betrouwbaar. Hij is in Engeland op de plaats waar hij dan die aan kan wijzen... zonder dat hij bij die moord zou zijn geweest. Dat is toch hoogst onwaarschijnlijk. Ja. Maar wat ook hoogst onwaarschijnlijk is, meneer Bonen... is dat er in de omgeving van uw cliënt... toch wel heel veel akelige dingen gebeuren. Waarbij opvalt dat in ieder geval Peter B. daar is. En ja, maar ook uw cliënt. In Engeland is niet op geen moment vastgesteld dat mijn cliënt daar is geweest. Nee, maar nou is erbij... Behalve het verhaal van Peter B. Ja, maar nou is er bij huiszoeking... zijn er ook wel een paar valse paspoorten bij uw cliënt gevonden. Dus het is voor hem ook wel mogelijk geweest om ongezien, ongemerkt in Engeland te komen. U kunt ook zeker zijn dat justitie zich zeer zal hebben ingespannen... om te bewijzen dat mijn cliënt in Engeland is geweest. Ja. Wat verwacht u van het proces? Ik denk dat mijn cliënt zal worden vrijgesproken van in ieder geval de moorden waarvan hij wordt beticht. En er zijn nog andere feiten en omstandigheden. Dat zal een andere zaak zijn. Dat kan ik niet beoordelen. Maar... Hm. Er zijn heel veel extra veiligheidsmaatregelen getroffen bij de rechtbank. Uw cliënt zit ook in de zwaarste afdeling van het gevangeniswezen, de EBI. Men vreest hem. Nou, je moet zich wel realiseren dat dit weer een prestigieuze zaak voor het Openbaar Ministerie is. En bij prestigieuze zaken hoort beveiliging. Dat hoort er, want anders is het geen prestigieuze zaak. Want dan komt ook de media er niet op af. Dus dat moet u vandaag de dag met een grote korrel zout nemen. En als u meent te moeten stellen dat mijn cliënt risico oplevert... dan moet u zich bij het OM vervoegen. En dan moet u aan bij het OM vragen waarom dat allemaal moet. En ik acht dat onzin. Goed. Kunt u meevoelen met Marcel, dat hij wil weten waar zijn vader is... die nu al 6 jaar spoorloos is? Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen, uiteraard. Tuurlijk. Maar volgens Marcel zou uw cliënt aan zijn onzekerheid een einde kunnen maken... door gewoon eens te vertellen wat er is gebeurd en waar hij ligt. Naar mijn beste weten vergist hij zich daarin. Dat is een wat ik zeggen kan. Mijn cliënt kan dat niet zeggen. Althans, naar mijn beste weten kan hij dat niet zeggen. Omdat hij gewoon nooit in Engeland is geweest. Dus ik kan het ook niet weten. Dat is het enige wat mijn cliënt met grote stelligheid tot nu toe gezegd heeft. Hij heeft heel weinig gesproken. Hij is eerder gearresteerd geweest voor hetzelfde feit. Toen is hij heen gezonden, heeft een schadevergoeding gekregen omdat er geen bewijs was. Ze hebben hem opnieuw gearresteerd. En nu houdt hij, en dat is niet zo onbegrijpelijk, wijselijk zijn mond. Nou, we zullen kijken wat dat maandag allemaal oplevert. Dank u wel voor uw komst. Maandag moeten Henk E. en Peter B. zich dus voor de rechter in Rotterdam verantwoorden. Wij volgen dat op de voet en zullen u daar ook weer verslag van doen. Tot zover onze bijdrage aan RTL Actueel voor vanavond. Dat zo verder gaat met het shownieuws, het wereldnieuws en de sport. Wij zijn er maandag weer. Kijkt u dan weer, dan heeft u altijd een alibi. Tot dan. Vanavond in Actueel Shownieuws. Openhartige Bart de Graaf over de grote veranderingen in zijn leven. En een nieuwe hit voor politicus Henk Westbroek. Nou, de grote dag. Toch altijd, dankjewel, toch altijd weer spannend. Tja, het was zelfs voor deze kliniek geen eenvoudige ingreep. Maar ik denk dat u heel tevreden zult zijn, mevrouw de Boer. Ja, of zal ik maar meteen meneer de Boer zeggen. Ik ben mevrouw de Vries. Oh.
Oh, dat is lekker. Ja, dat is zeker lekker. Dat is yes, het cadeautje voor bij de koffie. Oeh, het spook. Hij is nog nooit zo wit geweest. Dat komt door mijn nieuwe wasmiddel. Dat is 2-in-1. Hier waar nooit iets verandert. Nooit. Dat werd dus tijd. Marie, mijn laken is veel zachter dan anders. Witter, zachter? En wie betelt dat? Niemand. Bij Dash 2-in-1 zit de wasverzachter er al in, dus hoef je hem niet apart te kopen. Oh, in dat geval. Echt Schotse zuinigheid. Hé, hey, we geven je wel onderdak. En een witte zachte outfit. Ah. Bespaar ook de kosten van een aparte wasverzachter. Durf het aan met Dash. Krokant nieuws van Milka. Choco en biscuit. De zachtste alpenmelkchocolade met lekker krokante biscuit. Dat kraakt van de smaak en is verrassend lekker. Choco en biscuit. Nu ook in handige eenpersoonsverpakking.